Goedenavond, het is zaterdag 17 juli en u kijkt naar het Zeeuwse nieuws van vandaag. Het spande er even om, maar Festival de Vesten in Goes gaat dit weekend wel door. Het Foodtruck Festival is daarmee één van de weinige evenementen in Zeeland. Bezoekers hoeven zich niet te laten testen, maar moeten wel de 1,5 meter afstand houden. Op een gegeven moment dan weet je van de gemeente dat het mag en dan ga je gewoon volle gas vooruit. En dat was inderdaad wel een klein beetje spannend. Het festival heeft verplicht maatregelen getroffen. Zo moeten bezoekers zitten en is het terrein omheind met hekken. Als de druk van jou was geweest, had je dan toch nog gekomen? Nee, dan had ik niet gekomen. En waarom? Voor mezelf en anderen te beschermen vind ik het wel heel belangrijk. Heb je nou op de drukte gelet? Nee, eigenlijk helemaal niet. Nee, ik zit gewoon lekker te drinken, te eten en dat, het boeit me eigenlijk ook niet heel veel, ja. De afgelopen weken zijn flink wat festivals getroffen door corona-uitbraken. Daar is de organisatie hier in Goes niet bang voor. Ik denk dat het hier in Zeeland sowieso wel mee zal vallen. Natuurlijk is er van alles aan de hand, dat ontken ik ook niet. Maar ik denk dat dit gewoon wel goed komt. We gaan het zien. Festival de Vesten is tot morgenavond. Er komt misschien een islamitische basisschool in Oost-Soeburg. Een eerdere poging om zo'n school in Vlissingen op te richten werd 2 jaar geleden afgewezen door de gemeenteraad. Maar er is een nieuwe aanvraag ingediend. Tot verbazing van het CDA. Een van de voorwaarden is het minimaal te behalen aantal leerlingen. 242 stuks. We hebben toen geoordeeld dat niet aangetoond kon worden dat dat minimale aantal benodigd voor de kwaliteit van de school gehaald zou worden. Er is nu een nieuwe aanvraag. Dus ja, we vragen ons af wat er is veranderd in de afgelopen 2 jaar. Wat onder andere is veranderd zijn de regels. Niet de gemeente, maar Den Haag bepaalt voortaan of een school ergens open kan gaan. Maar het college van BNW kan wel een zienswijze indienen. Dus het CDA vraagt aan het college of zij een zienswijze in gaan dienen om aan te geven wat is er nu veranderd. 2 jaar geleden zou de school in het Vlissingse middengebied komen. Maar nu wordt gekozen voor Oost-Soeburg, omdat dat dichterbij is voor Middelburgse moslimkinderen. Ik zie nu in de aanmelding op de website van het ministerie dat de school in Oost-Soeburg gevestigd gaat worden. Tenminste, daar lijkt het op. Misschien dat het voedingsgebied voor de school vergroot. De islamitische stichting die de school wil openen is nu bezig met het verzamelen van verklaringen van ouders die hun kind naar de nieuwe school willen brengen. Ze hebben daar tot 15 oktober de tijd voor. 1/3 van de benodigde verklaringen is al binnen. Hij is klaar. De muurschildering in Goes over een lied van Raccoon. Gistermiddag konden bandleden Bart van der Weijden en Dennis Huigen het kunstwerk voor het eerst zien. Ja, prachtig. Ik zo van elkaar had ik goed, maar uiteindelijk kwam deze te lachen. Ja, hier is de cirkel waar rond. Ja. Zo. Ja, een onwijs cadeau, eerlijk gezegd. Een van de mooiste cadeaus die we ooit hebben gehad. De mural is gemaakt door Niels van Zwanen en Casper van Leek. De inspiratie komt uit een nog niet uitgebracht nummer van de Goese band, De Held en de Lul. Mijn vader, zijn beste maat, die overleed. En toen was ik op een verjaardagsfeestje en er zaten alleen maar dames in de woonkamer. Dus ik vroeg aan, heb je het naar je zin? Zit, kijk eens om je heen. Al mijn maten zijn dood. Hoezo naar mijn zin? Ik ben blij dat jij er bent. En toen kwam ik op het idee van De Held en de Lul. En een tijdje later ging Kees ook nog dood, zijn allerlaatste maat. Dus zijn beste. En toen was het liedje een feit eigenlijk. Toen was het af. De muurschildering hangt aan de achterzijde van poppodium Het Beest. De plek waar de bandleden op jonge leeftijd hun eerste stappen zetten in de muziekwereld. Ik ben nooit zo van, kom je moet dit luisteren of dingen door mensen hun strot duwen. Maar als er vrienden van buiten Goes langskomen, ga ik ze zeker wel een keertje meenemen om speciaal hier even te gaan kijken. Ja. Als dat genoeg zegt over trots. Ja. En zo zaten ze daar, even niemand verwijtend. De held en de lul, zo broederlijk zwijgend, met een grijns op een smoel. Want die barmeid, ze draaide maar door. We hebben AEK Athene gehad. Nou, dat is eigenlijk toch wel een profploeg op Champions League niveau. Trots zijn ze bij FC de Westhoek in Burghaamstede. De amateurclub is deze zomer gastheer voor betaald voetbalclubs die zich voorbereiden op het nieuwe seizoen. Het is vooral een combinatie van een goed hotel en prima velden. We zitten hier op een van de droogste plekjes van Nederland. We hebben beregening in de velden. Dus wij kunnen waarborgen dat we zomer en winter altijd goede velden hebben om hier op te voetballen.
De velden liggen er hartje zomer als biljartlakens bij. En als de training of wedstrijd erop zit, heeft Zeeland de voetballers genoeg te bieden. Het is ook Schouwen, hè? De kop van Schouwen is natuurlijk prachtig. Uitgestrekte stranden, bossen, duinen. Ze kunnen hier allerlei oefeningen doen die of dat ze willen. Het is, en ook als ze eventjes niet hoeven te voetballen, een fietstochtje door de duinen is natuurlijk geweldig. Deze week was FC Utrecht te gast in Burghaamstede. De eredivisionist trainde bij FC de Westhoek en oefende over de grens tegen Belgische teams. Als je in een hotel afgelegen zit, ja, dan zie je niet zoveel van wat er om je heen gebeurt. Maar hier heb je ook mooie uitwijkmogelijkheden om een strand te gebruiken als trainingslocatie. En ja, daarnaast hebben we behoorlijk wat tijd in de bus doorgebracht. Dus we hebben een heel groot gedeelte van Zeeland ook nog wel gezien met reizen. Deze maand trainen ook Fortuna Sittard en Rode JC nog op Sportpark van Zuilen. De afgelopen dagen overheerste steeds de bewolking, maar vanochtend was vanaf de vroege ochtend de zon er al bij. De lage bewolking die er nog voorkwam loste snel op en we kregen een dag met flinke zonnige perioden. Dit hebben we te danken aan een hoge drukgebied wat met het centrum boven Ierland en Engeland ligt. En dat zal daar ook de komende dagen blijven liggen en ons weer positief beïnvloeden. Vanavond en vannacht hebben we brede opklaringen en het is rustig met een zwakke wind uit het noordwesten en minimumtemperaturen rond 15 à 16 graden. Morgen krijgen we opnieuw een zonnige dag. Het wordt een graadje warmer tussen 21 en 25 of 26 graden. Wel krijgen we later wat vriendelijke stapelwolken. De komende week verloopt ook onder invloed van het hoge drukgebied prima. We krijgen overwegend droog weer met temperaturen tussen 21 en 23 graden. Af en toe komt er wel wat bewolking voor de zon, maar die zon die zal ook zeker veelvuldig te zien zijn en het blijft overwegend droog. En tot zover Zeeland nu voor vandaag en graag tot straks bij Zeeland de Week.